Thomas, wat voor avond was het? Ik denk een beetje wisselvallige avond. Ik denk dat je vandaag 3 punten had kunnen winnen. Dat je met de laatste minuut ook nog 3 punten had kunnen verliezen. Ik denk dat Ajax gewoon de eerste fase van de wedstrijd sterk was. Waarin we het druk zetten niet goed onder controle hadden. En naarmate dat wat beter ging, denk ik dat we de wedstrijd wat overnamen. Zeker richting de rust toe. En daarna, tweede helft, zie je gewoon... dat bij bepaalde momenten dat wij, ik vond ons ook wel vermoeid ogen. Ik weet ook wel wat de reden daarvan precies is. Maar gewoon dat we daarin niet de juiste keuze hebben gemaakt. Ja, wat was die reden eigenlijk? Er zijn gewoon wat dingen afgelopen dagen in de groep gebeurd. Bij privé, bij spelers. En dat heeft er best wel ingehakt. En daarom ben ik ook wel echt trots wat ik vanavond heb gezien. Er staat een team die vecht. Die heel veel fouten maakte, maar ook wel weer daar voor elkaar stond. En uiteindelijk is dat daar waar het om gaat. Dat zijn dingen in het leven waarin je elkaar moet helpen. En des te trotser ben ik op het team. Ons ging de haal met een prachtige prijs. Hoe voelt dat? Ja, heel goed. Persoonlijke prijzen zijn altijd fijn en goed voor je eigen persoonlijkheid. En het is altijd fijn om dat te winnen. En aan de andere kant, als het team goed, als het team niet goed draait, dan is het ook lastig om zo'n prijs te winnen. En nu draaien we als team goed. Volgens mij 8 van de 9 wedstrijden gewonnen in de tweede periode. Ja, dan val je als speler ook op. En dat heb ik gedaan door mijn doelpunt en assist. En ik ben belangrijk geweest daardoor. Dus dan is zo'n persoonlijke prijs, daar kom je dan een beetje mee in aanmerking. En het is altijd fijn om die dan te winnen. Ondanks was dus ook interesse van Feyenoord. Baalde je dan dat die transfer dan niet doorgaat? Ja, zeker. Maar dat is, ik denk dat iedereen het zou hebben. Als je de stap naar een topclub kan maken, dan wil je dat heel graag. En ja, zo heb ik er ook in gestaan. Dus ik heb daar zeker wel even van gebouwd. En was ik wel teleurgesteld over. Aan de andere kant wil ik ook met PEC kampioen worden en promoveren. Daar gaan we ook alles aan doen nu. Hoe moeilijk is het dan voor je om die knop om te zetten? De eerste dagen is wel even lastig, omdat je toch weet van je kan naar Rotterdam toe, naar Feyenoord, nummer 1 van Nederland. Ook een mooie wedstrijd in het verschiet. Dan is het wel een ander scenario dat je hier op de toekomst bij Jong Ajax speelt. Het is wel een ander beeld, maar het is niet moeilijker om me op te laden voor de wedstrijden. Ik ben aan de andere kant ook nog wel blij dat ik hier ben. Wat ik zeg, ik heb hierbij getekend ook om belangrijk te zijn en een mooi seizoen te hebben. En dan is het alleen maar mooi dat Feyenoord halverwege het seizoen komt kijken en die je graag wil hebben. Dat had ik voor het seizoen niet gedacht. Dus alles wat in de winterstop gekomen is, dat was voor mij alleen maar een soort win-win situatie. Dus ja, zo reëel moet ik ook zijn. Staat jouw keuze al vast of Feyenoord? Ik denk dat misschien als ik zo doorga, denk dat er meerdere clubs zijn. Ja, ik ben Feyenoord, dus Feyenoord heeft bij mij wel een streepje voor. Maar we gaan zien wie de aankomende zomer komt en wat het wordt. Hoe blij bent u dat Thomas van der Belt is gebleven? Daar zijn we met z'n allen blij mee. En uiteindelijk gunnen we hem en hij zelf, denk ik, is hij er ook klaar voor om de volgende stap te maken. Ook al zou PEC Zwolle naar de Eredivisie gaan. Het is een speler die gewoon veel potentie heeft en die stap ook eigenlijk moet maken. Keep it in the zone.